Ziedende hitte leidt tot warmste novembermaand ooit in Australië. Meerdere slachtoffers door noodweer op Sardinië. En binnen 5 dagen sneeuwval voor maar liefst 2 maanden in Rusland. Dit is de top 3 meest spraakmakend weer van deze week. Australië heeft een extreem warme maand achter de rug. Het was maar liefst 2,5 graden warmer dan gemiddeld. Ook nu vindt er een hittegolf plaats en die is aan het verergeren. Steden als Sydney hebben te maken met temperaturen van boven de 40 graden Celsius. En wat wel bijzonder is, in Tasmanië, waar net de zomer is begonnen, sneeuwt het juist. Op Sardinië heeft hevige regenval tot chaos geleid. Daarbij zijn zeker 3 mensen omgekomen en meerdere mensen worden nog vermist. Kolkende watermassa's baanden zich een weg door de straten van de plaats Biti. Elektriciteit en het telefoonverkeer zijn uitgevallen. De autoriteiten hebben de bevolking opgeroepen om binnen te blijven. De plaats Norilsk in Rusland wordt gezien als een van de koudste grote steden van de wereld. Ze zijn daar dus al wat gewend. Maar zelfs voor hen was het wel even schrikken toen er deze week binnen 5 dagen voor maar liefst 2 maanden sneeuw viel. Om precies te zijn, er is zo'n 194% van de maandelijkse neerslag gevallen in 1 week. Daar hoeven ze in elk geval niet te dromen over een witte kerst. En dat waren de top 3 meest spraakmakende weerfenomenen van deze week. Maar volgende week zijn we er uiteraard weer. Tot dan!